Er is er een jarig, hoera, hoera. Dat kan je wel zien, dat zijn wij. Meneer Bosma, 500 keer Po-nieuws. Ja, je zou zeggen, gefeliciteerd. Ja, dat zou een van de woorden zijn die ik zou kunnen zeggen. Nee, gefeliciteerd. Gefeliciteerd. Bent u er blij mee dat we het zo lang volhouden? Het is wel bijzonder dat jullie het zo lang volhouden. 500ste uitzending. Nou, gefeliciteerd. Ja. Hartelijk dank. Ja, dat is een felicitatie waard. Knap, hè? Ja, dat je nog steeds niet van de buis gehaald bent. Dat vind ik echt heel knap, dus gefeliciteerd. Als er een feestje is, dan moet je altijd Ton Elias vragen. De regels hier, dat u altijd even vraagt waar het over gaat. Waar gaat het over? Nee, dat vraag ik aan u. We hebben hier regels in huis. En die regels zijn dat u, als u iemand met de microfoon overvalt, dat u even van tevoren vraagt waar het over gaat. Waar gaat het over? Nee, dat vraag ik aan u. 500 uitzendingen, had u dat ooit verwacht? Nee. Maar vindt u het leuk dat we er zijn? Of 500 uitzendingen? Jullie zijn aardige mensen. Dat je het vol hebt gehouden. Van harte gefeliciteerd. Had u verwacht dat we er 500 zouden maken? Nee, als ik diep in mijn hart moet kijken, niet. En wat is volgens jou het hoogtepunt van het programma? Ja, het hoogtepunt. Nou, het hoogtepunt is eigenlijk wat je nooit in het programma ziet. En dat is hoe wij hier met z'n allen bewegen in het Tweede Kamergebouw. Van waar staan ze? Dan ga ik snel die weg uit. En jullie hebben het totale werk in de Kamer echt veranderd. Moeilijk gemaakt. Moeilijk gemaakt, ja. Maar vindt u het programma ook leuk? Nou, kijk, het programma is natuurlijk heel gevarieerd. Wat vond u nou het hoogtepunt van 500 keer Po-nieuws? Nou, eigenlijk is iedere uitzending wel een hoogtepunt. Ja, dat zei mevrouw ook vannacht. Ja, ik ga natuurlijk geen verjaardagsfeestje vieren zonder mijn vieze tweelingzus, Luts. 500 uitzendingen. Ja, dat is echt wel heel bijzonder. Hoe vind je het? Nou, dat vind ik echt hartstikke goed. Maar vindt u het programma ook leuk? Nou, het is niet altijd mijn humor. Dus eigenlijk is het gewoon een antwoord nee. Nou, maar ik vind, jullie stellen wel af en toe dingen aan de orde die ik bij andere omroepen niet zie. Dan gaan jullie er achteraan en dan komt het ook op de politieke agenda. Dat vind ik echt hoogtepunten. En daar heb je toegevoegde waarde. We gaan gewoon 500ste aflevering vieren. Wat ik heel vaak hoor, juist dat jongeren altijd heel enthousiast zijn. Die zeggen altijd, oh, ik ken u van Po-nieuws. Nou, dank voor ons, hè. Ik heb er geen reet van verstaan. Heb je geen verstaan? Ah.